Welcome to a new Carful video. This video is the follow-up of the previous video where we disassembled the light button from the dashboard of the Corvette C3. As you can see, the new button has arrived and you can clearly see that there is a difference on the metal part where you can see on the old one there are two small tubes where the vacuum lines sat, and on the new button they are gone. So we have to disassemble both buttons in order to use the metal part of the old one on the new one. A good friend of mine who did this procedure once before will do it here for me, and I thank him for that. Once open, you could clearly see that it was more than 40 years old. Rust, mold, and dirt inside on the metal had to be removed and cleaned. First, he did some cleaning with a wire brush, and then he added some grease to it. After that, the excess of grease got wiped off. En dat heet weer dan en zo, dat kan dat tegen. Ik vind dat direct altijd wel goed. Dat doe ik altijd bij alles in dat licht. Want als je dan nog wat zwart speelt, ja, dat is smart. Hoor. Wat ga je dan zeggen? Maar zilver wel, dus die aluminium spray, dat is wel gelijk aan de boot. Ik kan het wel heel, hè? Helpt een beetje, maar. Ja, maar kijk, is dat al 10 jaar zo op, zeg? Ja? Tja, dat is toch 10 jaar geleden, maar kan dat geen hele gans. En dan de dingen die de speedometer en zo. Die heb ik ook gans rustvrij gemaakt en dan de zinkspray erop en aluminium spray. Daar zien er nog nauw uit. Er is niks aan te zien. Dat knalt hetzelfde. Dat beschermt toch goed, sir? Ja. Ik heb nog zo'n zwarte spray, hoor. Dat kun je op roest zetten. Ja, dat is een roestomvormer. Ja, maar dat is een zwarte spray en dat is heel schoon zelfs. Als het gewoon lak is, dan haal ik het niet. Ja, ik weet het niet. Dat zou ik zeggen.
heb je de bediening nou gedaan van de vacuüm? Door dat de ene kant op en af gaat, hè. Oh. Daar zit de bediening door van de ding, van de vacuüm. Daar zit die. Hier zit anders. Dat is anders. Je weet dat we een klippingskanaal en dan heb je deze niet. Zijn de contacten nog goed, hoor? Nee. Hij moet windenergie van Denemarken naar ons land brengen. En die energie is relatief goedkoop, maar de kabel kost rond 1 miljard euro. Het verdeel onderwijs wordt de prijs van de energie. Zet er je pinnetje op. Je hebt nog steeds iets dieper gelegd. Ik heb ook een hoedje gehad voor een trouw te krijgen ook. Dat is weten dat de tijgertjes op zondagochtend verwerkt 10 tijgertjes.
Dan gaan ze toch niet veranderd hebben. Nee. Als ik iets moet helpen, moet zeggen als je nog een hand nodig hebt. Nee, ik krijg het niet in. Ik zit er niet in. So now this new refurbished button has to come on its place behind the dashboard so that we can test if it will work, but that's going to be another video. This is again a wrap for this video, guys. Hope you liked it. If you did, hit the thumbs up. Consider subscribing. Find us on Twitter, Instagram and Facebook. Hit the bell icon if you won't miss out on any future new videos. Thank you all for watching, and I will see you in the next one. Peace.